Mr. Zang, wat doen we ermee? Normaal gesproken nodigen we hier altijd gastzangers voor uit. Zorg wel voor variatie. Het is ook in principe een project hè, wat we doen. We hebben nog maar 1 optreden gehad. Ja, en toen zat ik er nog niet eens bij. Maar als wij een serieuze band willen gaan beginnen, vind ik eigenlijk wel dat vaste zanger wel een vereiste is. Maar Jos, is er niks voor jou? We maken wel harde muziek, heftige muziek met metal invloeden. En over het algemeen heb je dan iemand die grunt. Ja, daar heb ik geen stem Ja, voor. maar je hoeft ook geen metalzanger te imiteren. Hè? Onze muziek is toch sowieso niet in een hokje te passen. Nou, ook een paar akoestische nummers. Ja, dat gegund vind ik sowieso niks. Al dat gedoe om de duivel en zo. 666, Number of the Beast. Ja, maar niet alle metalbands die schrijven over de duivel. Hè? Die schrijven ook ergens wel andere teksten. Hoe zit dat ook alweer met nummertje 6? Iets met de openbaring van de duivel of zo? Ja, in Openbaringen staat dat 3 keer 6 is het teken van de duivel. Maar 7 is dan ook weer een soort van heilig getal. Dus 7 is beter dan 6 of zo. Ik weet het niet precies helemaal. Je hebt toch ook als je platen verkeerd omdraait, dat je van die duivelse tekst hebt of zo. Dat doet me aan een glaasje draaien denken. Daar doen ze toch geesten mee oproepen? Dat doen ze toch op een Ouija-bord? Is dat zo? Ik zoek het wel even op. Ja, jongens, dan moet je maar beter niet doen hoor. Ik vind dat niks joh. Je weet niet wat je daarmee doet joh. Jij gelooft erin? Ja, kun jij me vertellen dat het niet waar is dan? Nou, ik denk dat ik jullie wel even kan laten zien dat het gewoon onzin is. Zo, even een glaasje. Nou, wie heeft er een goede vraag voor me? Nou. Is Jos de geschikte zanger voor onze band? Goeie vraag. Oké, dan is het nu de bedoeling dat we met z'n allen onze wijsvinger op het glas zetten. Grote geest, ben ik de geschikte zanger voor deze band. Nou, volgens mij gebeurt er niks. Nee. Nou, laten we maar weer gewoon gaan repeteren. Ja? Horen jullie dat ook? Ik hoor niks hoor, Jos. Jos, wat is er? Zie je geesten? Geestig. Ik wil nog even terug met je naar de faalangst. Je zegt dus dat je die brand hebt gehad toen je ongeveer 10 was? Ja, een jaar of 10, 11. Klopt. Ja, dat was heel griezelig. Ik kan moeilijk bij die beelden ook. Ik heb het een beetje weggestopt, denk ik. Kun je nog een moment voor de geest halen waarop je gepest werd? Of een moment waarop je je echt heel hulpeloos voelde? Ik werd in de brugklas heel erg gepest. Hadden ze een bijnaam voor me, Jaws. Het sloeg nergens op die bijnaam, maar ik werd er boos over. En ze vonden het prachtig om mij boos te zien reageren. Dus ook andere klassen deden mee. En dat G in die Jaws, dat gingen ze echt in allerlei liedjes zoeken en al. En dan lieten ze mij dat horen. En ik weet het niet. Wat sloeg het op? Ik deed echt geen vlieg kwaad. Het ergste was dat ik een keer in de klas repetitie in moest halen. Zat ik in een ruimte binnen een lokaal. Muziekrepetitie, geluid van ambulance. En eigenlijk de vervelendste etterbak die riep van...
kijk, ze komen Jaws halen. En heel die klas van mijn gevoel die ging dan meedoen. Jaws, Jaws, Jaws. En ik zat daar in die ruimte en ik kon echt wel onder de grond zakken. En van schaamte ook. Wat verwacht hij van het leven? Nou, soms is hij er gewoon klaar mee en wilde hij gewoon dat hij dood was. Het is gewoon echt belachelijk. Ik had echt zoiets van, ik wilde gewoon niet meer zijn. Ik ben het gewoon echt beu. Het was gewoon echt getikt. Maar dan zal je net zien van, stel dat je ook uit het leven stapt, zal dat je weg niet zijn. Of dan kom je nog een keer terug in een ander leven en dan moet je wel de dingen afmaken. Dus dat zal ook niet werken. Dus dan wil je soms niet leven en wil je niet dood en dan zit je er tussenin en dan hang je maar een beetje. Wat zou Jos wel willen? Jos wilde gewoon bijhoren, maar hij wilde gewoon zichzelf zijn en hij merkt gewoon dat hij stoer moet doen of echt heel lollig en dan wordt hij wel geaccepteerd en als hij gewoon wat stilletjes is of iets dan denkt hij dat ze me raar vinden. Ik wilde gewoon bijhoren, maar wel mezelf blijven zijn, dus niet dat ik me anders hoef voor te doen om erbij te horen. Nou, dat is moeilijk. Hoe zou de ideale wereld van kleine Jos eruit zien? Ja, zoals kleine Jos een hemel ziet, waar iedereen gewoon er mag zijn, waar er vrede is, waar er lol is. Iedereen anders mag zijn en dat we niet elkaar lopen zieken en al. Iedereen is gelijk. Hop Jos, doe het, je kan het. Hou heel lang mijn ogen dicht, wil niet kijken naar het licht, wil geen mensen om me heen, in duisternis ben ik alleen, leven doet me te veel pijn, kon ik er gewoon maar zijn, voel een ander te goed aan, daar wil ik het liefst vandaan, is er nog wel hoop voor mij? Kan ik ooit weer kijken naar het licht? Kijk naar het licht. Te vaak zit ik in mijn hoofd, waar het licht is uitgedoofd. Veel bezwaren te bedenken, al mijn aandacht daaraan schenken. Gelukkig is er soms een dag, denkend aan apart gedrag, zoekend naar een hoger doel. Ik wil weer een mooi gevoel, is er nog wel hoop voor mij?